Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra opent vandaag met een bericht dat er een plan op tafel ligt om te stoppen met Casticultura. Voor alle 31 medewerkers ligt er een vrijwillig ontslag klaar. Casticultura kampt al jarenlang met schulden en tegelijkertijd neemt de subsidie drastisch af. Het idee is nu om een nieuwe, kleinere, compactere cultuurorganisatie te gaan beginnen. Het plan ligt op tafel en er zal de komende tijd verder over gesproken worden. Gouverneur Lucille George Wout heeft de fractieleiders van zowel de coalitie als de oppositiepartijen vandaag uitgenodigd voor gesprekken. Ze wil bekijken of ze de ontstane impasse in de Staten daarmee kan doorbreken. Zowel tijdens de vergadering van vrijdag als die van gisteren kwamen niet voldoende parlementariërs opdagen. Daardoor kon Shaheen El Hage niet worden beëdigd. Shaheen El Hage liet gisteren weten dat hij vindt dat de oppositieleden de democratie minachten door weg te blijven van statenvergaderingen. Hij benadrukte gisteren dat het niet om hem gaat, maar om de democratie van Curaçao. We zijn vertegenwoordigers van het volk. Het is een democratisch recht dat het volk wordt vertegenwoordigd in de Staten. Dat mag niemand tegenhouden, aldus El Hage. Hij overweegt om naar de rechter te stappen om alsnog in de Staten beëdigd te kunnen worden. Volgens statenvoorzitter Anna-Maria Pauletta zit het parlement momenteel in een impasse. De vergadering van afgelopen vrijdag en van afgelopen maandag konden beide niet doorgaan omdat er niet voldoende parlementariërs waren die zich hadden ingeschreven. Pauletta betreurt dat ten zeerste en noemt het een aantasting van de democratie. Maar ze hoopt dat het gezonde verstand uiteindelijk zal prevaleren en er een oplossing wordt gevonden. Jandino Asporaat gaat een groot project tegemoet. Hij wil namelijk een nieuwe stad op Curaçao bouwen. Dat heeft hij gisteren bekendgemaakt. Het gaat om een samenwerking met Aqualectra en Fundación Cas Popular. Het gaat om een terrein met een oppervlakte van 132 hectare waar Nieuw Curaçao moet worden gerealiseerd. Volgens Jandino staan digitalisering, duurzaamheid, inclusiviteit en educatie centraal in de plannen voor de stad. De start van de bouw staat gepland voor 2023. Een chauffeur heeft gisteren een lantaarnpaal op de Winston Churchillweg omvergereden. De man raakte om nog onbekende redenen de macht over het stuur kwijt en knalde met hoge snelheid tegen een lantaarnpaal aan. Die raakte daardoor helemaal beschadigd. Ook op de Fokkerweg reed een auto tegen een lantaarnpaal aan. Daarbij ging het om een auto-ongeluk waarbij 2 personenauto's betrokken waren. Beide chauffeurs raakten gewond. Bonaire heeft besloten dat het geen passagiers uit Sint Maarten meer toelaat tot in ieder geval 1 september. Op Sint Maarten zijn het aantal coronabesmettingen fors gestegen in de afgelopen dagen en Bonaire wil geen risico lopen. Curaçao heeft afgelopen weekend al een negatief reisadvies afgegeven voor Sint Maarten. Bonaire is vanaf nu alleen nog maar open voor passagiers uit Nederland, Duitsland, België, Frankrijk, Zwitserland en uit de regio Aruba, Curaçao, Saba en Sint Eustatius. Bezoekers uit andere landen moeten eerst 14 dagen in quarantaine. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.